Ze was voor het geluk geboren. In een liefhebbend gezin. Met wiegeliedjes in de schommelstoel. Met vers gesneden frietjes op zondag. En verhaaltjes voor het slapen gaan. Je bent even anders als alle anderen. Voor ze het wist werd ze als door een onzichtbare aantrekkingskracht naar binnen gezogen. Het groezemoes van de mensenmassa was oorverdovend. En het felle licht verblindde haar ogen. Taartjes. Oh, taartjes. In alle vormen en kleuren en smaken. Zoveel taartjes. In grote kommen op schalen en schoteltjes. Oh, taartjes. Zonder blikken of blozekes, argeloos liefgekoos. Tijdloos en symbioos. Oh, ze wie ze woont.